Goedenavond of goedemorgen, afhankelijk van wanneer je dit luistert. Mijn naam is Maarten en vandaag ga ik jullie een verhaal vertellen dat ik eigenlijk liever zou vergeten. Het is geen verhaal over succes. Het is geen verhaal over hoe geweldig het leven in Nederland is. Het is een verhaal over een valstrik. Een financiële valstrik waar duizenden hardwerkende mensen in trappen zonder dat ze het doorhebben. Ik heb het over de toeslagen en hoe 1 maand van hard werken mijn hele jaar verpestte. Als je denkt dat je het Nederlandse systeem begrijpt, luister dan goed. Want wat ik ga vertellen staat niet in de brochures voor expats. Laten we teruggaan naar 2 jaar geleden. Ik werkte toen al een tijdje in de haven van Rotterdam als heftruckchauffeur. Ik hield van mijn werk. De geur van diesel, het geluid van de containers die op elkaar klappen, de koude wind van de Noordzee in mijn gezicht. Het voelde als eerlijk werk. Ik verdiende ongeveer 200-300 euro netto per maand. Dat was genoeg om mijn huur te betalen en boodschappen te doen. Maar sparen ging langzaam. Ik leefde van maand tot maand, zoals zoveel mensen. Om rond te komen kreeg ik hulp van de overheid. De beroemde zorgtoeslag. Elke maand, rond de 20ste, kreeg ik automatisch 110 euro op mijn rekening. Ik zag dat geld als een vast onderdeel van mijn inkomen. Ik dacht, wat een goed land. Ze helpen de gewone man. Ik wist niet dat dit geld geen gift was, maar een lening met voorwaarden. Toen kwam de maand december. In de logistiek is december een gekkenhuis. De winkels liggen vol met kerstcadeaus en die moeten allemaal vervoerd worden. Er was een enorm tekort aan personeel in onze loods. Mensen waren ziek, mensen waren op vakantie. Op een koude dinsdagochtend kwam mijn teamleider Jan naar me toe. Hij zag er gestrest uit. Hij legde zijn hand op mijn schouder en zei, Maarten, ik heb een probleem en jij bent de oplossing. Hij deed me een aanbod dat ik niet kon weigeren. Hij vroeg of ik extra diensten wilde draaien. Avonden, weekenden en zelfs tijdens de feestdagen. We betalen je 150% voor de avonden, zei hij, en 200% voor de kerstdagen. Ik begon te rekenen in mijn hoofd. Mijn hart ging sneller kloppen. Ik dacht aan mijn familie thuis. Ik dacht aan de schulden die ik nog had in mijn thuisland. Ik dacht aan die mooie winterjas die ik in de etalage had gezien, maar die 300 euro kostte. Ik dacht, dit is mijn kans. Dit is mijn kans om eindelijk een buffer op te bouwen. Ik zei direct, ja Jan, schrijf me maar in. Ik werk alles. Die maand heb ik bijna niet geslapen. Ik werkte 6 dagen per week, soms 12 uur per dag. Ik kwam thuis in het donker. Ik had snel wat. Ik sliep en ik ging weer in het donker naar mijn werk. Ik was een machine. Ik voelde mijn rug protesteren. Ik voelde mijn ogen branden. Maar ik dacht alleen maar aan het geld. Ik dacht aan de beloning. Toen in januari mijn loonstrookje binnenkwam, viel ik bijna van mijn stoel. Ik had in 1 maand tijd bijna 4.200 euro netto verdiend. 4.200 euro. Ik staarde naar het scherm van mijn telefoon. Ik had nog nooit zoveel geld in 1 keer bezeten. Ik voelde me de koning van Rotterdam. Ik voelde me onoverwinnelijk. Ik dacht dat ik het systeem had verslagen door simpelweg harder te werken dan de rest. Ik was zo trots. Ik belde mijn moeder en zei, mama,
Maak je geen zorgen meer. Ik stuur geld. Ik boekte vliegtickets. Ik kocht die dure jas. Ik kocht een nieuwe televisie. Ik gaf geld uit alsof dit mijn nieuwe normaal was. Ik was in een roes van succes. Maar ik wist niet dat er op de achtergrond in de computers van de Belastingdienst een rood lampje was gaan branden. Een lampje dat mijn ondergang zou worden. De winter ging voorbij. De lente kwam. De vogels begonnen te zingen en de bloemen kwamen uit. Ik was die zware maand december alweer bijna vergeten. Het extra geld was grotendeels opgemaakt aan leuke dingen en aan steun voor mijn familie. Ik had nog een klein beetje spaargeld over, misschien €600. Ik voelde me veilig. Ik had mijn leven op de rit. Tot die ene dinsdagochtend in mei. Ik was vrij die dag. De zon scheen door mijn ramen. Ik zette koffie en liep fluitend naar de voordeur om de post te pakken. Er lag een stapeltje reclamefolders. En daaronder lag hij. De blauwe envelop. De kleur die elke Nederlander kent. De kleur van de Belastingdienst. Normaal gesproken ben ik niet bang voor post van de Belastingdienst. Ik betaal mijn belastingen netjes. Ik doe geen illegale dingen. Ik dacht, dit is vast de bevestiging van mijn aangifte. Of misschien krijg ik wel geld terug. Ik scheurde de envelop open terwijl ik een slok koffie nam. Ik haalde de brief eruit. Ik vouwde hem open. Mijn ogen gleden over de tekst. Betreft definitieve berekening zorgtoeslag. En toen zag ik het bedrag onderaan de pagina. Er stond een minteken voor, een dik, vet minteken. Een €1380, te betalen voor 1 juli. Ik verslikte me in mijn koffie. Ik moest hoesten. Ik dacht dat ik het verkeerd las. Ik dacht dat het een grap was. Ik ging zitten op de grond in de gang. Mijn benen trilden. Ik las de toelichting op de achterkant van de brief. De taal was zakelijk en koud. Uw toetsingsinkomen over het vorige jaar is vastgesteld op bedrag X. Dit bedrag is hoger dan de maximale inkomensgrens voor de zorgtoeslag. U heeft daarom geen recht op toeslag. U moet de onterecht ontvangen toeslag terugbetalen. Ik las het 3 keer voordat ik het echt begreep. Door die ene maand in december, door die overuren, was mijn jaarinkomen gestegen. Ik was net, maar dan ook echt net, boven de grens uitgekomen. En in Nederland werkt het systeem zo. Het is alles of niets. Als je €1 boven de grens zit, krijg je niet een beetje minder toeslag. Nee, je krijgt helemaal niets. En je moet alles terugbetalen wat je dat jaar hebt gekregen. Ik voelde me misselijk worden. De paniek sloeg toe. €1380. Dat was een fortuin voor mij. Dat was meer dan een maand huur. Dat was 3 maanden eten. En ze wilden het nu hebben, binnen 6 weken. Ik keek naar mijn nieuwe televisie. Ik keek naar mijn dure jas aan de kapstok. Ik had dat geld al lang uitgegeven. Ik had het uitgegeven in de veronderstelling dat het van mij was. Maar het was nooit van mij geweest. Het was een lening. En de bank wilde zijn geld terug. Ik pakte mijn telefoon en belde de belastingtelefoon. Ik moest 45 minuten wachten. 45 minuten luisteren naar vreselijke wachtmuziek, terwijl mijn hartslag omhoog schoot. Toen ik eindelijk iemand sprak, was ik bijna in tranen.
Mevrouw, zei ik met trillende stem, dit moet een fout zijn. Ik ben een gewone werker. Ik heb hard gewerkt in december. Word ik daar nu voor gestraft? De vrouw aan de andere kant van de lijn bleef kalm en professioneel. Te kalm. Meneer, zei ze, ik begrijp dat dit vervelend is, maar de regels zijn de regels. Uw inkomen is te hoog. Wij kunnen daar niets aan veranderen. Ik voelde me machteloos. Ik voelde me klein. Tegenover een systeem dat geen gezicht heeft, kun je niet winnen. Maar ik heb dat geld niet, riep ik wanhopig. Dan kunt u een betalingsregeling aanvragen, zei ze simpelweg. U mag het in termijnen betalen, maar betalen zult u. Ik hing op en staarde naar de muur. De zon scheen nog steeds buiten, maar voor mij was het donker geworden. Ik vroeg de betalingsregeling aan. Ze waren genadig. Ik mocht het bedrag in 12 maanden terugbetalen. Dat kwam neer op €115 per maand. 12 maanden lang. Bovenop mijn huur van maandavond €100. Bovenop mijn energie van €200. Bovenop mijn boodschappen. €115 klinkt misschien als een klein bedrag voor rijke mensen. Maar voor mij was dat mijn leuke geld. Dat was het geld waarmee ik een biertje dronk met vrienden. Dat was het geld waarmee ik soms naar de bioscoop ging. Dat was het geld voor een nieuwe broek als de oude kapot was. In één klap was al mijn financiële vrijheid weg. Ik was veranderd van een vrije man in een schuldenaar. Het ergste was niet het geld. Het ergste was de schaamte. Ik ben een trotse man. Ik kom uit een cultuur waar je niet praat over geldproblemen. Ik wilde niet dat mijn vrienden wisten dat ik in de problemen zat. Ze zagen mij als de succesvolle Maarten, de man die hard werkte en nieuwe spullen kocht. Hoe kon ik ze vertellen dat ik door de Belastingdienst was uitgekleed? Dus ik begon te liegen. Als ze vroegen, Maarten, ga je mee naar het terras? Het is mooi weer. Dan verzon ik een smoes. Nee, ik ben moe. Nee, ik moet werken. Nee, ik heb hoofdpijn. De waarheid was, ik had geen €5 voor een biertje. Ik zat thuis, alleen op de bank, terwijl ik op Instagram zag hoe mijn vrienden plezier hadden. Ik begon te bezuinigen op alles. Ik werd een meester in soberheid. Ik zegde mijn abonnement op de sportschool op. Dat bespaarde me €30 per maand. In plaats daarvan ging ik hardlopen in het park, in mijn oude schoenen. Ik zegde mijn Netflix en Spotify op. Ik keek films op gratis websites met honderden irritante reclames. Maar de grootste bezuiniging was op eten. Ik stopte met vlees eten. Niet omdat ik vegetariër wilde worden, maar omdat vlees te duur was. Kipfilet was een luxe die ik me niet meer kon veroorloven. Ik had rijst, heel veel rijst, met bonen uit blik, met ui, met aardappels. Ik ging naar de markt in Rotterdam-Zuid. Maar niet in de ochtend als alles vers is. Nee, ik ging om 5 uur 's middags, vlak voordat de marktkoopmannen gingen opruimen. Dan deden ze alles weg voor een prikkie. 3 zakken paprika's voor €1, riepen ze. Ik kocht groenten die al een beetje zacht waren. Fruit dat bruine plekjes had. Thuis sneed ik de slechte stukken eraf en maakte ik er soep van. Grote pannensoep die ik invroor. Mijn vriezer lag vol met bakjes armoedesoep. Het smaakte prima, maar het smaakte ook naar wanhoop. Elke hap herinnerde me aan mijn schuld. Mijn sociale leven stierf langzaam uit.
Als je mensen 3 keer afwijst, vragen ze je de 4e keer niet meer. Mijn vrienden dachten dat ik arrogant was geworden of dat ik ze niet meer aardig vond, maar ik was gewoon blut. Ik zat in een isolement. Ik werkte, ik sliep. Ik at mijn goedkope soep en ik betaalde mijn rekeningen. Ik voelde me een robot. Een machine die alleen bestond om schulden af te lossen. En ik was boos. Boos op het systeem. Boos op mezelf. Waarom had ik die overuren gemaakt? Als ik gewoon lui was geweest in december, had ik nu geen problemen gehad. Het voelde alsof Nederland me strafte voor mijn werklust, en dat is een bitter gevoel. De zomer ging voorbij en de herfst kwam, en met de herfst kwam de kou. Dat jaar stegen de energieprijzen naar recordhoogtes. Iedereen in Nederland had het erover. De kranten stonden er vol van. Voor mij was het geen nieuwsbericht. Voor mij was het een directe bedreiging voor mijn bestaan. Mijn energiemaatschappij verhoogde mijn voorschot van 120 naar 210 euro per maand. Ik had al die schuld van 115 euro aan de belasting. Ik had geen ruimte meer. 0. Als ik die 210 euro zou betalen, kon ik mijn huur niet meer betalen. Ik moest een keuze maken. Een keuze tussen eten of warmte. Ik koos voor eten. Ik besloot om de verwarming in mijn appartement niet meer aan te zetten. Helemaal niet, tenzij de leidingen zouden bevriezen. Het was november. Buiten was het guur, het regende constant en de wind beukte tegen mijn ramen. Binnen was het 14 graden, soms 13. Weet je hoe dat voelt? 14 graden in je woonkamer? De kou trekt in je meubels, in je kleren, in je botten. Als ik thuis kwam van mijn werk, deed ik mijn jas niet uit. Ik hield hem aan. Ik deed een muts op. Ik droeg vingerloze handschoenen om mijn telefoon te kunnen gebruiken. Ik zat te rillen op mijn eigen bank. Op een avond in december, precies een jaar na mijn gouden maand, bereikte ik mijn dieptepunt. Ik had honger. Mijn weekbudget was op. Ik had nog wat rijst, maar geen saus meer. Ik had alleen een fles ketchup. Ik kookte de rijst en deed er ketchup op. Ik zat daar in mijn koude keuken met mijn jas aan, een bord rijst met ketchup te eten. En ik brak. De tranen stroomden over mijn wangen. Warme tranen op mijn koude gezicht. Ik voelde me zo vernederd. Ik was een volwassen man. Ik werkte 40 uur per week. Ik deed alles goed. Waarom leefde ik als een zwerver in mijn eigen huis? Ik wilde schreeuwen, maar ik had de energie niet. Maar huilen betaalt de rekeningen niet. Dat wist ik ook. Ik moest iets doen. Ik had extra geld nodig, maar ik was bang om officieel over te werken vanwege de belasting. Ik moest geld vinden dat onzichtbaar was. En toen zag ik ze, de flessen. In Nederland zit er statiegeld op plastic flessen en blikjes. 25 cent voor een fles, 15 cent voor een blikje. Mensen gooien ze vaak gewoon weg in de prullenbakken op straat. Ik nam een besluit. Ik zette mijn trots opzij. Ik pakte een grote plastic tas. Ik wachtte tot het donker was en ik ging naar buiten. Ik liep naar het park in de buurt. Ik keek om me heen of ik bekenden zag. Niemand. Ik liep naar een prullenbak. Ik keek erin. Ja, daar lag een blikje Red Bull en een flesje cola.
Ik stak mijn hand in de vieze bak en pakte ze eruit. 40 cent. Ik liep verder. Ik voelde me een dief. Ik voelde me vies. Maar ik ging door. Uur na uur liep ik door de koude straten van Rotterdam. Ik verzamelde tassen vol. Thuis waste ik ze af. De volgende ochtend leverde ik ze in bij de automaat in de supermarkt. De bon zei 7,50 €. Ik kocht eieren, brood en melk. Ik had eten voor 3 dagen. Dat statiegeld redde mijn leven die winter. Maar het doodde iets in mij. Het doodde mijn onschuld. Ik wist nu hoe hard de bodem was. De winter ging voorbij, langzaam en pijnlijk. Maar zoals altijd kwam de lente terug. En met de lente kwam het einde van mijn schuld in zicht. Ik had nog maar 2 termijnen te gaan bij de Belastingdienst. Ik begon licht te zien aan het einde van de tunnel. Ik was magerder geworden door het goedkope eten. Mijn gezicht was scherper, mijn ogen stonden serieuzer. Maar ik was ook sterker geworden. Mentaal sterker. Ik had geleerd dat ik kon overleven met bijna niks. Ik had geleerd dat geluk niet zit in een nieuwe tv of een dure jas. Geluk is warmte. Geluk is een volle maag. Geluk is vrijheid van schulden. In mei maakte ik de laatste 115 € over. Ik keek naar mijn bankrekening. Het saldo was laag, maar er stond geen min meer voor en er stond geen openstaande post meer bij de overheid. Ik was vrij. Ik had mijn boete betaald. Ik had mijn les geleerd. Die avond deed ik iets wat ik een jaar lang niet had gedaan. Ik belde een vriend. Hey, zei ik. Zullen we een biertje doen? Hij klonk verrast. Ja, natuurlijk, Maarten. Leuk. We gingen naar een café. Ik bestelde een speciaal bier. Een dure, 5,50 €. Ik betaalde met mijn pinpas en ik nam een slok. Het was het lekkerste bier dat ik ooit had geproefd. Het smaakte naar overwinning. Maar ik was niet meer dezelfde Maarten. Ik nam direct maatregelen. Ik logde in op de website van de Belastingdienst met mijn DigiD. Ik ging naar het kopje toeslagen en ik zette alles stop. Geen zorgtoeslag meer, geen huurtoeslag meer, niks. Ik wilde nooit, maar dan ook nooit meer afhankelijk zijn van een voorschot van de overheid. Ik betaal mijn premies nu volledig zelf. Het is elke maand krap. Ik houd minder over, maar ik slaap als een roos. Ik weet dat het geld dat op mijn rekening staat echt van mij is. Niemand komt het meer halen. Ik ben ook begonnen met het opbouwen van een echte buffer. Niet voor luxe, maar voor nood. Ik noem het mijn fuck you money. Sorry voor de taal, maar zo voelt het. Het is geld waarmee ik nee kan zeggen tegen problemen. Als mijn fiets kapot gaat, geen stress. Als de tandarts belt, geen paniek. Ik heb nu 500 € gespaard. Het heeft me een jaar gekost om dat bij elkaar te schrapen. Euro voor euro. Maar die 500 € op de bank geeft me meer rust dan die 4000 € die ik toen in december verdiende. Want dit geld is eerlijk. Dit geld is veilig. Nu, 2 jaar later, deel ik dit verhaal met jullie. Waarom? Niet om jullie bang te maken voor Nederland. Nederland is een land met kansen. De lonen zijn goed, de wegen zijn mooi, de mensen zijn direct.
maar eerlijk. Maar het is ook een land met een complex bureaucratisch systeem. Een systeem dat genadeloos is als je de regels niet kent. De blauwe envelop maakt geen onderscheid tussen een fraudeur en een hardwerkende man die een foutje maakt. Voor de computer ben je gewoon een nummer met een schuld. Mijn advies aan iedereen die hier komt werken is simpel, maar levensbelangrijk. Ten eerste, staar je niet blind op het bruto salaris. Kijk naar wat je netto overhoudt na alle belastingen en verplichte kosten. Ten tweede, wees doodbang voor toeslagen. Zie ze niet als een cadeau. Zie ze als een lening met 0% rente, maar met 100% risico. Als je situatie ook maar een klein beetje verandert, als je meer gaat werken, als je gaat samenwonen, geef het direct door. Of beter nog, als je het kunt redden zonder toeslagen, zet ze dan uit. De gemoedsrust is onbetaalbaar. Ten derde, leef onder je stand. Als je 2500 verdient, leef dan alsof je 2000 verdient. Zet die €500 weg. Raak het niet aan. Dat is je schild tegen de wereld. Ik probeerde te leven als een koning met het budget van een arbeider. En ik eindigde als een bedelaar. Nu leef ik als een arbeider en ik voel me een koning, omdat ik vrij ben. Ik hoop dat jullie leren van mijn littekens. Laat de blauwe envelop je niet verrassen. Wees slimmer dan ik was. Welkom in Nederland. Het is hier mooi, maar hou je portemonnee dicht en je ogen open. Bedankt voor het luisteren.